Zoals ik al zo vaak heb gezegd, ik mag altijd heel graag naar de Duitse studio Sport kijken. En de Sportshow, dat is bij mij trouwens al sinds jaren 80 is, dat vaste prik. En ik zag laatst met een Weizenbier lekker te kijken naar Hertha BSC tegen Werder Bremen. En weet je wat ik daar zag, Frank? No. De eerste vrouwelijke scheidsrechter ooit in de Bundesliga. Ja, ik weet wie je bedoelt. Bibiana Steinhaus. Spitsenklasse. Maar ik zag deze week een artikel over een aankomende vrouwelijke topper in Nederland. Namelijk Shona Shukrula. Ze wordt begeleid door Kevin Blom. En hij heeft gezegd, Shona, die wordt gewoon de eerste vrouwelijke scheidsrechter in het professionele mannenvoetbal. Ja, dus wij hebben Shona Shukrula, prachtige naam trouwens, die hebben we even gebeld om te vragen of Bibiana Steinhaus of dat een voorbeeld is voor haar. Ja, zij is zeker een voorbeeld voor mij. Wat zij doet in Duitsland, dat wil ik straks doen in Nederland. Ken je haar eigenlijk persoonlijk? Ik heb haar deze zomer ontmoet toen zij in Nederland was voor het EK. En heb ik samen met haar getraind, maar verder niet hoor. Dus, nee, ik vind ze een goede naam. Steinhaus. Hè? Ja, een goede Duitse naam. Ja. Hey, overigens, dat is een privé dingetje. Zij heeft een relatie met een beroemde scheidsrechter uit Engeland, Howard Webb. Ja. Is dat iets gebruikelijk? Heb jij stiekem ook een oogje op Serdar Gözübüyük of Paul van Boekel? Of Danny Makkeli? Nee hoor. Zo gaat dat niet bij mij, nee. Ik heb er eens even zitten zoeken, maar mevrouw Steinhaus in Duitsland, die is politieagenten. En klopt. jij werkt geloof ik bij het Openbaar Ministerie, hè? Ja, klopt. Ik werk bij het Openbaar Ministerie in Haarlem. Beetje dezelfde range, zou ik bijna zeggen. Ja, vind ik wel. Het is eigenlijk hetzelfde met dat je regels hebt en toepassen. En dat je telkens kijkt naar hoe je dat het beste kan doen. En dan ik zie de vergelijking wel. Moet je ook lichte autoritair zijn? Is dat ook iets wat gewoon in je karakter zit? Ja, ik denk het wel. Ik noem het liever leidinggever. Ik hou van leidinggeven. Maar je zou het wellicht ook zo kunnen noemen. Ja, jij bent gewoon de baas thuis, wil je eigenlijk zeggen. Ik ben wel de baas, ja. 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 Oké. Okay. Heb jij ook de afstandsbediening? Bepaal jij wat er op televisie gekeken wordt? Nou, aangezien we allebei ook van voetbal houden, komt dat over het algemeen wel goed. Daar komen we wel uit, 's avonds. Kevin Blom, hè, ook bekend scheidsrechter, is jouw begeleider. Die noemde jou one of the guys. Wat vond je er eigenlijk van? Ja, dat zag ik ook. Nou ja, ik denk dat het eigenlijk wel een compliment is. Ik hoor er gewoon bij. Ik val niet op en ik hoor er gewoon bij. Ik pas er gewoon mooi tussen. Dus eigenlijk vind ik dat wel een compliment. Maar heb jij dan nooit, als jij mannenteams fluit, dat iemand denkt van, ga lekker achter de geranium zitten en ga koken, mens? Nou, ik hoor het niet. Ik hoor het in ieder geval niet. Ik weet niet of ze denken of achteraf zeggen. Maar ik heb er in ieder geval geen last van. Weet je, ik heb het de laatste keer gehad in de hoofdklasse dat een mannetje of 20 zingt, voetbal is een mannensport. En dan denk ik, ja, maar ik sta hier toch echt, mannen? Ja, dus, dat vind ik eigenlijk wat ouderwets, joh. Voetbal is een mannensport. De vrouwen zijn net Europees kampioen geworden. Ja, nee, maar snap je dus? Ja, tuurlijk zal je daarmee geconfronteerd worden. Maar daar zal ik goed genoeg, denk ik, op voorbereid worden. En ik moet het gewoon goed doen. Hey, en Kevin Blom, die maakt zelf nog wel eens een foutje. Maak jij daar wel eens een dolletje over met hem? Nee hoor, nee. Kevin is mijn baas, mijn leidinggevende. En ik heb heel veel respect voor wat hij doet. Ik hoop dat ik op een dag ook op zijn niveau actief mag zijn. En het goed doe als hij doet. Dus, ach, Shona, kom, die Kevin Blom, die geeft al rood als je met je teen naar iemand wijst. Nou, ik zie het even anders. Maar nee, ik maak daar geen grapjes over met hem. Ja. Shona, het is nu 2017. Wanneer fluit jij jouw eerste wedstrijd in het betaald voetbal? Kevin heeft gezegd, dat is altijd een mooie zin om mee te beginnen. Kevin heeft gezegd dat ik met 3 à 4 jaar op dat niveau actief zou kunnen zijn als ik zo door blijf gaan met mij te ontwikkelen. Dus 3 à 4 jaar vind ik een hartstikke mooi streven. 2020, noteren wij hier.